Het is een wat trieste ogenblik. De vertut eerste fabriek der rond 4 beton maken we toch Romein. Maar in Kwarten is het er weer een drokte van belang. Wij zijn dwaande om de oude Romein-locatie weer naar leven in te blazen. En we zijn er ook bezig met voorbereidende werkzaamheden. En wij hopen uw steentje wat bij te dragen dat er nog weer wat een positieve impuls komt. Begin mei gaat het echte werkje los. Er kunnen dan 15 man aan de slag. Die zullen dwaanden met het bouwen van vlieren en wanden voor energie-neutrale wennings. Een groeimerk, denken ze bij Van Wijnen. Vlienier produceren ze 150 van deze wennings van Friesland. Het komende jaar maakt dat er 400 worden voor het hele noorden. De laatste 2 jaar hebben wij instutsen op wenconcepten en die maken we energie-neutraal en kleer voor lange thuiswijen. Want dat zijn 2 belangrijke thema's die op dit moment spelen en die voor de toekomst heel belangrijk zijn. Dus daar zit wel groei. Ja, daar zien wij potentie in. Het sluit ik gewoon op de klimaatakkoorden. Uiteindelijk zullen we tamaten naar energie-neutraal wijnen in Nederland. En dit is de eerste aanleiding om daar stappen in te zetten.